In deze plaats onder Riekstrietwaai had goed 4 maanden lang een hennepplantage zitten. De binnen onder oren zijn de Deense kweekbeden broekt. Het jouwt on dat het net amateurs wienen. De planten staan allemaal op groeiblokken. Ze worden allemaal per stuk aangestuurd via een computer om ze te bewateren, te bevochtigen. En ook de voeding loopt via de computer. Kom je al vaker op zoks op de wiezen kwekerijen zien in Friesland? Nou, wij zien dit natuurlijk wel vaker in Friesland, maar niet op deze grote schaal. De verkoopwaarde van de ongetroffen hennep is goed €700.000. De politie komt de plantage op het spoor na een tip over een stellend truck. De truck die had contacten op dit adres. En de politie is hier vanmorgen wezen kijken of die truck hier ook zou staan. Dat bleek niet het geval te zijn. Wat ze wel zagen en roken was dat er hier een hele sterke penetrante geur van hennep was. En naar aanleiding daarvan zijn ze naar binnen gegaan. De bestuurder en inzittenden van de truck binnen arresteerd. Krijg als de 4 mensen die in de plaats aan het werk wienen.